Gelovigen zijn geadopteerd in de familie van God. Wij christenen zijn erfgenamen van Gods koninkrijk. Wij zijn geen slaven, maar we zijn zonen en dochters van de Allerhoogste God die de opdracht hebben gekregen om de beste plaats in Zijn koninkrijk in te nemen. Wij zijn Gods bona fide kinderen, zoals de schrift uitlegt. Nu zeg ik dat de erfgenaam, zolang hij een kind is, helemaal niet verschilt van een slaaf, hoewel hij meester is over alles. Maar onder voogden en stewards is tot de tijd benoemd door de Vader. Toch waren we, toen de kinderen waren, in slavernij onder de elementen van de wereld. Maar toen de volheid van de tijd was gekomen, zond God zijn zoon, geboren uit een vrouw, geboren onder de wet, om hen die onder de wet waren te verlossen, opdat wij de adoptie als zonen zouden ontvangen. En omdat jullie zonen zijn, heeft God de geest van zijn zoon in jullie harten gezonden, roepend, Abba, Vader. Daarom bent u niet langer een slaaf, maar een zoon. En als een zoon, dan een erfgenaam van God door Christus. Galaten 4: 1-7. Les: God heeft zijn zoon Jezus Christus en de Heilige Geest gestuurd om de adoptie van christenen in zijn gezin te bevestigen. Daarom worden christenen bevestigd als kinderen van God door hun geloofsbeleidenis in Jezus Christus. Gelovigen hebben nu toegang tot Gods zegeningen. Met het gebruik van Jezus, naam kunnen christenen alles bevelen om goed voor hen te werken. Nog belangrijker is dat de gelovigen in Jezus Christus in de hemel gebonden zijn en dat zij aan het eind een onvergankelijke kroon van glorie zullen ontvangen. Bidden, lieve God, ik prijs uw naam voor het adopteren van mij als uw zoon slash dochter door mijn geloofsbeleidenis in Jezus Christus. Ik prijs u voor het veranderen van mijn status van slavernij naar zoonschap. Sinds mijn belijdenis in Jezus Christus ben ik een kind van God geworden, en mijn naam staat in het boek van het leven. Loof God, de hemel is mijn thuis. Ik geef mijn leven aan u vandaag, morgen en voor altijd meer. Dank u, Jezus Christus, voor uw verlossende genade. Amen.